Morgen België. Oedie. Hey. Ik ga morgen met mijn neef gaan airsoften. Ik ben nu al een beetje mijn rief aan het klaarsteken. Een beetje mijn tracers en zo aan het opladen. Van Nuppa. Ja, morgen had de eerste keer mijn neef mee. Dat geestig worden. Ik ga ook filmpjes maken. Ik ga dat verknippen. Ik ga dat opensmitten. Ik ga er een leuke vlog van maken. Allee, tot dan niet. ARP9. Vrees te spel om te spelen. Klein. Flexibel. Dat is wat ik eerst mee speelde. Oh, ain't nobody loves me better. Allee is hier! Dus ik kan het filmen. Dat je nog hebt. Als die heel beneden is, is die leeg. Allee, ho Pascal, dat is in 3 minuten, nee! Betaal hier al 30 euro's? Kom. En opletten dat je niet stukt. Mooi. Ah, mijn bellenmatje. Yo man. Ja hé. Kom. Ken hem! Uit. Oh, ah. Oh, weer even omgekeerd. What the fuck? Ja, kom. Oeh.
Kijk op je poep. Oh, put hit. Oh, shit. Ja, hit. Ah. Ah. Stop. Ja, kan up. Hit. Hey, baby. Hey. Oh. Heel. Ha. Sorry man. Je is eraan, hè? Je is eraan. Yes, that man. Yes, stram. Turnen stram. Hit. Binnen stram. Oh, fucking hell. Pyro! Woehoe! Mooi. Baby! Yep. Baby, het dropt! Oh! Pop! Pop! Heel! Pop is back! Mag terug. Wat nu? Hey, de poppen er wel helemaal in Spanje. Nee, joh. Ik weet niet of dat lastig is geweest. Pop! Oh, hit! Mooi man!
Oeh! Was het dagje Airsoft met mijn neef. Het was fantastisch, het was vermoeiend, we waren met niet veel mensen, het was heel uitdagend ook. Natuurlijk, hoe meer mensen dan er zijn, hoe uitdagender. We waren met 4 tegen 4, dus het was meer zoeken, meer echt de technieken tegen elkaar, kijken wie dat eigenlijk wel echt het beste was. Het was leuk, het was uitdagend, hopelijk kan ik jullie de volgende keer ook weer meepakken. Doei! Yo.